Sige, pasok. Drie, zo. Kom aan, Benny! Nee, je gaat keer. Woehoe! Woehoe! Dit is goed! Hi. Jezus, Donna Waldo. Du wissen es doch nicht, meine ist gerne mehr. Je hebt er ongenokken, niet zo uit in. Kijk, mijn rug, dit is mijn woehoe! Nee, maar je moet het omlaten. Je kan niet zelf omslaan. Hij is op stand. Daar kan ik het niet op. Go, go, go! Zie je? Wie kom maar vast. Kom aan, loop hem op. Clever thing. En dan is het Oh, Donovan. Nee, hoe zit jij? Wat Van is de het centen. Come on, Oranje Moniki. Ik neem het helemaal niet gezien. Ik val die centen slaan. Ik zie nooit deze. Met mijn centen. Ja. Well done. Oké, 100 in de keer 5 dat niet echt goed. Stukje, jij is een voice van het geluk. Ik moet omzetten, want hij kan ook. Ik ben blij. Dit is weer onze kop. Kan ik een 10 krijgen? Oh my god. Gaan voor die 100. Gaan voor die 100. Hier, Ja, maar ook niet. Ja, die zit wel soms vergeten. Oh. Zal dit dan doen? Wat ben ik krijg? Oh. Heerlijk. Komt wel tegen de Jordi. Je hebt een baie hoog, dit is vrouw. Ik ben ook maar niet een baie hoog. Gewoon net. Niet zoveel keer dat mijn vrouw komt komen van. Hij gaat zo veel lang.